Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Kwek? Hé, Paken, we hadden echt een sneeuwscooter. Een sneeuwscooter? Hoe bedoelst? Op uw skelter. Ja, Douwe de Vries, witpakenbol, die het motorke erop zet had. Die had nou echt een sneeuwscooter op uw skelter maken. We zijn alle dagen op de ijs. Wie meid ze de baan voor de reedrieders? Had Paken al op de ijs west? Ik ga van een week al een peken west te Sjen. Bij de Ein. Bij de Ein? Wat is er met de Ein? Ze kan niet meer zwemmen. Al weken niet meer. Alles lijkt dicht. Wat dat dan? Moeten ze zwemmen? Echt nou dat het zo koud is? Ja, beter van al. En meestal vinden ze nou wel een stukje iepen wetter, maar nou is alles dichtverzen. En daarom wie ik er even om te zien of ik daar wat aan doen kon. Wat kan Paken aan doen? Als jij mij helpen, zullen wij een gat in het ijsmeidje kennen. Op een plak dat net rieden wordt vanzelfs. Maar hoe krijgen wij een gat in het ijs? Het is hartstikke dik. Kappen, mijn billen. Wow, spannend. En als Paken er dan trots zakken? Dan kan je weer mooi rijden. Ja. Ze hoeren er net zo lang moeten praten. Pier en Marieke willen Paken wel helpen. Een uur later steen ze al op het ijs. Paken had een grote bielen naam en stiet al gauw te kappen. Stikken ijsvleeren alle kanten op. Je moet erom denken dat je geen reetrieders langskomen nou. Of ben. Dan moet ik geen ongelukken hebben. Oké. Oké. Maar als wij hier haast niet meer binnen, hoe weten de meesten dan dat hier een gat zit? Ik zet er wat takkengoed in. Dan sjoggen ze het wel. Er komt hier nog een reedrieder. Nou, laat hem maar komen, maar net verder als daar. Oh! Wat krijgen we nou? We hebben hier al met wanen. Je kon wel net wies wezen, uw mooie ijsje wat stikken te slaan. Het is maar een hoekje hier. Ja, maar waar is dit goed voor? Wat bezielt jou? Als de riet er in, dan is het jouw schuld. We zetten er nog wel een boord bij om te waskoggen. Het is voor de eind. Ja, bij Dierkes moet ik een plakje hebben. Anders gaan ze er alle hier aan. Wij meidje een weg om in te zwemmen. Nou, de eind dan, hè? Oh, dat verhoort de zaak. Ja, die vogels vinden je geen iepen wetter meer. Maar het bloed wat link vanzelfs nou te roen om Riedenbut. Je meid wel duidelijk aan dat je raas in een weg zit. Nou, aju. Tja, maar het wel wat gelijk. Ja, je moet eens nog al een waskogingsboord komen. Zo neem net wat meidje kennen. Gewoon een plankje op een peel. Heel simpel. Ja, de kimmel. Houdt genoeg bij u in het hok. Kiest mij, Marieke. Nee, ik wil jou bij Paken. Misschien kan Paken wel helpen. Ja. Of als het al misgaat met die bielen? Geen doe maar. Ik wil je. Best. Ja. Wielst Paken het wek al grutter en grutter kapt, giet Pier thuis in het hok op ziek naar een peel en een plankje. Al gauw vindt er wat er hamat. Hij timmert het plankje stevig vast en schildert er dan nog een waskoging op. Mooi verven, zodat het goed opvalt. Ja. Dan draaft er waarom naar het ijs. Mooi jongen, de wissel weer. Nou, ik ben Jerk was een beetje kleer. Zo maar het eerst maar. Marieke en ik had meeste ijzer al uitschept, juist wel? Dan kan ze maar weer zwemmen die een. En als het treft, houden ze het zelfs wel liepen nou. Je moet ze dadelijk maar wat ballen brengen. Oh ja, leuk. Waar maakt dit boord? Nou, dat moet je voorstellen. Wacht je, ik kap even zo'n liets gotje in de ijs. Dan kan de peel daar mooi instaan. Zie je hem intussen maar wat takkenboor uit de wal. Dan gooien we dat direct nog voor. Oké.
als de band weer omkomen met jermen vol takken, had Pake het boert al in het ijs staan. Wat haast er eens op schilderen? Les zelfs maar. Pas op. Kwek? Hé? Waar slaat dat nou op? Nou, het is toch voor de eind? Kwek. Zijn god in het ijs zit een wek. Onnozelen. Oh, dat wist ik net. Ik meende dat je hem kwek zijn. Inderdaad, Pier. Zij is het wel duidelijk. Wil het mooi staan? Dan weet de eindelijk dat het voor haar bedoeld is. Woe!